Hallo, ik ben Michiel Posma, interim marketeer en spreker. Ik ben medeontwikkelaar van Business Board Games. Business Board Games zijn grote spelborden die je in kunt zetten bij het komen tot een jaarplan of een strategie. Samen met klanten, medewerkers en management ga je samen om tafel zitten en kom je heel spelende wijs tot een strategisch plan. Business Board Games zorgt ervoor dat het een effectief proces is, dat je meer creatieve ideeën op tafel krijgt en dat het vooral veel leuker is. Na enthousiaste reacties van opdrachtgevers kan ik oprecht zeggen dat Business Board Games de innovatieaward moet winnen. Strategie wordt weer leuk. Hi, Joost Baasmans van Red Chocolate. Red Chocolate is een reclamebureau gespecialiseerd in het ontwikkelen van geïntegreerde concepten. Er zijn jongeren die wekelijks video's uploaden op YouTube en een enorm bereik hebben. Deze jongeren hebben meer dan 100.000 fans en volgers die wekelijks die video's kijken. Deze jongeren hebben direct invloed op een doelgroep die via de traditionele media niet meer te bereiken is. Wij helpen merken om via deze influentials op een relevante manier te communiceren met de jongere doelgroep. Dit netwerk noemen wij de United YouTube Artists. En wij winnen deze innovatie award omdat wij wel begrijpen hoe je met jongeren moet communiceren via sociale media. Ik ben Huub van der Pol van iContact, een bedrijf dat software ontwikkelt voor boekhandels, uitgevers en bibliotheken. Met Bookstream hebben we een technische oplossing ontwikkeld om e-boeken te beveiligen, op een manier die veel consumentvriendelijker is dan tot nu toe het geval is. Met Bookstream worden e-boeken beveiligd door ze een persoonlijk kenmerk te geven, maar consumenten kunnen e-boeken naar hartelust blijven kopiëren en lezen op al hun apparaten. Met Bookstream moeten we de Innovatie Award winnen, want het is een consumentvriendelijke oplossing, heel goedkoop en bijzonder eenvoudig te implementeren door uitgevers en boekverkopers. Mijn naam is Rutger van der Leeuw, directeur Verwijskompas. Met mijnzorgaanbod.nl verwachten we minimaal 14 miljoen euro per jaar te kunnen besparen binnen de zorg. Het verhaal is heel simpel. Huisartsen, fysiotherapeuten, psychologen worden op dit moment gek van al die organisaties die hen telkens weer vragen om hun specifieke zorgaanbod informatie aan te leveren. Dat hebben we teruggebracht naar één systeem met één zorgmutatieformulier waar zorgverleners de informatie kan onderhouden en vervolgens kan beslissen welke organisaties daar gebruik van mogen maken. Waarom dit de innovatieprijs waardig is? Voor mij is innovatie vooral procesverbetering, verbetering van kwaliteit, verbetering van samenwerking. En vooral tastbaar resultaat. En dat is wat we met mijnzorgaanbod.nl bereiken. Mijn naam is Sander Remers van Esco Allianz en wij leveren continuïteit bij het wegvallen van je softwareleverancier. Steeds meer software gaat naar de cloud en daarmee worden bedrijven sterk afhankelijk van hun leveranciers. Bij efficiënt ben je niet alleen je software, maar ook je data kwijt. Je scherm gaat letterlijk op zwart. Met Cloud Escrow heb je de zekerheid dat je data en software beschikbaar blijven. Wij moeten winnen omdat Esco Allianz de enige en de eerste is die wereldwijd deze oplossing biedt en daarmee de rust geeft om deze stap naar de cloud te maken.